Wat je de vorige keer zag in de 24 uur overleven zonder geld battle tegen Supergaande en Keizer. Dat we netjes gedragen en niet zijn. Het zou wel fucking episch zijn als we bij Armin kunnen pitten. En we zouden graag Armin een bloemetje willen geven. Ik heb zo'n gevoel dat we het een beetje anders aanpakken. Gewoon een beetje liegen doen. Dat was een snelle nee. We gaan gewoon echt dakloos worden vanavond, man. Oké, ik heb mijn nummer achtergelaten. Dus ze gaat ons bellen als we misschien bij haar vriend thuis. Jong even. Heeft Nesim nu al gewoon twee nummers gefixt van Jix? Ja, dus jongens, dit is puur werk. Dit is puur werk en ik probeer gewoon slaapplek voor ons te regelen. Dat weten jullie ook, kom op. De mannen van Ponkers gaan het ondertussen in een ander hotel proberen. Ons hotel is helemaal vol. Helemaal vol? Ja. Nou jongens, weer geen slaapplek. Toch een beetje balen. In deze tweede aflevering tegen Supergaande en Keizer gaan beide teams verder met de uitdaging om 24 uur te overleven zonder geld. Beide teams hebben nog geen slaapplek, maar Ponkers lijkt zich nergens druk om te maken. Hoi, we vroegen ons af, mogen we jullie een biertje doen? Natuurlijk mag dat. Alleen is het bier op en wordt het dus een frisje met een lekker stukje koude pizza. Woont er iemand hier in de buurt best wel chic? Met ja. Zwembadje. Ja. Hij zelf? Nee. Valt mee. Maar je hebt wel zwemmend in je jacuzzi in Turkstone. Absoluut niet. Dan moet ik wel iets te vinden zijn wat gewoon echt super deluxe is. Gewoon ver jacuzzi. Ja, maar kijk. Wat zou er als ik ben helemaal geëmotioneerd in Leiden. Wij mogen niet rijden. Geen dingen. We moeten iemand fixen met een waggie. Die ons gewoon even gaat brengen ergens, man. Maar kan je iets voor ons betekenen? Je bent klaar met werken? Ja. En je hebt een auto? Ja, ik heb zeker de auto. Dus je zou ons gewoon even ergens naartoe kunnen brengen? Zeker. Gaan wij de weg vinden? Ik weet het niet. Ik weet alleen dat wij zeg maar best wel groot zijn voor, ja, qua lengte. En dat wij gewoon achterin zitten. Ja. En dan iemand van 1,43 meter, die zit dan van voor. We gaan naar een vriendin van me die ik hier ken van vroeger. En dan even daar gewoon... Even bijkomen, man. We hebben nog steeds geen slaapplek. Nee. Dus. Je hand voor je mond, man. Hou je mond dicht, alsjeblieft. Hou je bek op je smoel dicht, of wat je ook hebt. We zitten met z'n allen hier in de auto en je loopt gewoon openlijk. Hou je bek, man. Dankjewel voor alles. Graag gedaan, jongens. Nu moeten we hopen. Dat ze thuis is? Ja. Nee. Dat is tijd voor ze is verhuisd, bro. Wat ga je nou zeggen, man? Ik vind het zo ongemakkelijk. Dit is het boutique hotel waar iedereen het over had. Dit is het boutique hotel. Ik ben Noah. Hallo. Marleen. Jesper. Hallo Martijn. Hallo Martijn. We zijn van het YouTube kanaal Ponkers en we maken de serie 24 uur overleven zonder geld. We hebben meer dan 20 steden gehad. Ja, inderdaad, dat is best wel lachen. Wij zoeken namelijk een slaapplek en we zagen dat hier nog een plekje vrij was. En we vroegen ons af, zouden we hier de nacht mogen doorbrengen? Daar moet de baas even voor gebeld worden. Het is creatief, het is chic, het voldoet aan al onze eisen. Maar nu komt een beetje een brutale vraag. Zouden wij misschien een nachtje mogen blijven slapen? Gratis en voor niks. Ja, en daar willen we ook een klusje voor doen. Het is echt niet dat we... Met hoeveel man moeten dan geslapen worden? Een stuk of 36? Nee, geintje Vera. Nee, we zijn met z'n drietjes. Ja. Nou ja. Ja, dat we morgenochtend meehelpen met het ombouwen van de ontbijtzaal. Nou, nee hoor, dat moet vanavond gelijk al. Of vanavond al. Of vanavond. En ja, precies. Ja, hebben wij een ja? Hebben wij een ja dan, Vera? Hebben wij een deal? Ja, we hebben een ja. Ja! Yes! Dat is lekker geregeld, gasten. Zouden Supergaande en Keizer ook zoveel geluk hebben? Ik vind het zo fucking ongemakkelijk. Dus we zitten zeg maar gewoon random bij iemand thuis. Ja, we gaan even een gameplan bedenken. Gekke situatie dit. Over hoe we een slaapplek gaan fixen. En ondertussen spelen we gewoon even lekker FIFA. Dat kan ook. Volgens mij hebben we gewoon het beste hotel in de stad, jongens. Prachtig, jongen. Wie had dat gedacht? Wat een mooi plekje, zeg. Oh. Jongens, het is toch wel gewoon weer ongelooflijk. Het is toch werkelijk weer ongelooflijk dat het ons gewoon weer lukt. Ik snap gewoon niet dat je gewoon iemand gewoon met een camera, jongens, ga maar lekker slapen. Kijk, ik vind het niet erg, maar... Wat? Dat we hier kunnen slapen, hè? Oh, maar ik snap niet dat mensen het doen. Even bellen met elkaar hoe het ervoor staat. Hey, bro's! Vakka! Rustig, jullie? Hey, waar zijn jullie, man? Het ziet er wel een soort van gezellig uit daar. Nou ja, gezellig is een groot woord. Zitten jullie in een shawarma tent? Heb je heel veel verlichting? Oké, maar even serieus. Waar zijn jullie? Laat het even zien dan. Even rond bij. Zullen we het even laten zien? Wij hebben gewoon echt een tering mooie kamer. Hier, jongens, zet je schrap. Komt-ie. Wat is deze bitch?
Jij moet accepteren. Ja, dat ja, is een hele waarschappelijk. Waar is dat? Dit is. Ik kan je niet te veel over vertellen. Boutique Hotel de Barones. Zo. Wil je dat even laten voor die kroonluchten zien? Het is wel mooi, hè? Bouw het kroonluchten vandaag, jongen. Die Juicy! Die Bang Bang Juicy! Ik kan dit niet accepteren, man. Boutique Hotel? Bro, wij zijn echt bekend om zo. Hey, hoe? Waar slapen jullie dan? Nee, dit is sowieso fraude. Jullie hebben nee, sowieso. Onze slaapplek zien. Nee, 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 helemaal niet. We hebben FIFA 18. Ik weet niet, maar we zitten bij een rare scharrel van Keizer. Hey, bro, wat man. Een scharrel kip, of niet? Ik vind het schandalig, man. Ja, ik kan echt niet meer genieten hier, man. Ik vind het niet leuk. Nou, jongens, onze escorts zijn gekomen. Ik ga hangen. Ja. Later, jongens. Kutzooi, man. Ja, oké, wacht. Oké. Bro, ze hebben echt een mooi hotel, man. Inderdaad, een prachtig hotel. En het is etenstijd. Hoi. Hallo. Kan ik je helpen? We doen zeg maar alles zonder geld. Ja. En nu is het in de avond. En nu hebben we best wel veel plek. Dachten we, kunnen we misschien hier bij Lotte wel eens wat eten? Ik ga het heel graag voor overleggen. Ja. Terug. Is het ook zo? Er wordt weer overlegd. En het heeft tot vandaag heeft het best wel goed uitgepakt. Ja. Overleggen. Maar in ieder geval geen directe nee. Er is een tafel. Alleen een tafel? Ja. Nou, jullie mogen hier lekker die tafel eten. Een tafel. Houten tafel, ze kunnen hem lekker aan knagen, hoor. Een tafel met beleg. En gratis smaakt het extra lekker. Ja. Jongens, proost. Op deze 24 uur overleven. Luister dan, we houden hetzelfde verhaal, hè. RTL. Ali, Gerard Joling. Deze licht hebben ze ook bij RTL Boulevard. Maar wacht even, moeten we echt met draaiende kamers naar binnen? Dat ja, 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 vandaag wel. Ja, dit lijkt interessant. We zijn bezig met het programma voor RTL. We moeten 24 uur overleven zonder geld. Ja. En we zijn met nog een team bezig. Dus Gerard. Humberto Tan. Zo, weet je. Ja. En we moeten winnen. Ga ik even overleggen met de chef, ja? We zijn trouwens team Ali B. Oké, hoe groot schat u de kans in dat wij... Nee, dit gaat werken. Ja? Ja, gaat lukken dus. Ja. Even voorwaarden natuurlijk. Ja. Als jullie een goed logo, de zaken... 100 miljoen % op beeld krijgen. Oh, wat dit. Ennis bro. En Leiden. Even kijken wat ze hier hebben. This anyway. Schandalig veel gevreten. Ik zie helemaal vol gevreten. Mogen we jou vriendelijk bedanken? Zeker. Dankjewel. Gegeten, heren. Het restaurant heet Lot en de Walvis, maar het voelt ook alsof ik een walvis in mijn buik heb. Ja? Het zo ziet er ook uit. Ja, wij hoorden dat jullie hier waren voor die challenge dat jullie zonder geld zaten. Yeah. Ja, we willen jullie een biertje aanbieden. Dat is wel lof, man, bro. Lof. Ja, toch? Dat is lief, zeg. Had ik keuze gemaakt? Mag ik de Italiaanse fettuccine met gebakken zelf? Je durft wel, man. Nee, het staat hier. Ja, nee, stop. Doe maar de Black Angus steak. Black Angus steak. Ja. Zeg maar, je beseft wel dat het gratis is, toch? Ik durf te wedden dat jij straks ook nog een dessert gaat vragen. Het is mogelijk. Joi. Dankjewel. Eten was fucking lekker. Ja? Maar echt. Top. Als je zo luxe wilt slapen en ontbijten, moeten er wel wat klusjes verricht worden. Ontbijtzaal 1 is klaar. En we gaan nu naar de tweede locatie, toch? Ja, exact. Ja. Zo, hè? Ik ben er klaar mee. Oké, jongens, dit is echt onze laatste hoop. We wilden eigenlijk naar huis gaan, maar we zijn toevallig langs de Holiday ingekomen. Dus we gaan proberen om misschien hier een slaapplek te fixen. Niet zeg maar dat dit ook niet gaat werken, ik zweer het. Hele goede dag. Wij zijn bezig met een programma voor RTL. En we nemen het op tegen een ander team. En we moeten 24 uur zonder geld overleven. En het enige wat we nog niet hebben, dat is een slaapplek. Heb ik helaas slecht nieuws. Wij zitten helemaal vol. Dus zelfs al zou ik willen, zou ik niet kunnen. Ja.
En als ik hier gewoon slaap, dan vrees ik dat ik de politie moet. Is er ergens een viaduct of zo waar we kunnen slapen, denk je? Wisselkeer of iets. Want we hebben zeg maar allemaal kinderen en zo en we voor ons, ja. Die zijn ook hier buiten, onze kinderen. Wat raad je ons aan qua tegels, zeg maar? Vind ik een hele goede vraag, ik zou het niet weten, ik heb nog nooit buiten gezien. Dankjewel. Waarom lukt het bij hun wel en bij ons niet? Dan denk ik dat we gewoon een grandioos ontbijt moeten fixen. Terwijl Supergaande terugrijdt naar de oude scharrel om daar te overnachten, hebben de boys van Ponkers hele andere plannen. Ik ben Martijn, dit is Jesper. Mogen wij naar binnen? Voor mij wel. Ja? Ja? Gaan wij volgens hele koppen afzuigen? Zo! Gaan we even bier scoren? Spuug dat meisje nou niet in haar gezicht, hè Jesper? Oh, jullie hebben ook al gelijk bier. Nou, veel plezier gasten. Proost! Hey boys, het is geen 5 sterren hotel, maar FIFA 18. Ja, het is wel knus en gezellig. Ja, zeker. Dat is jouw bank. Shotgun gekald. Dat is die van mij. Jij slaapt. Hey jongens, slaap lekker. En laten we dan focussen op het ontbijt morgen. Ja. Ja? Doei. Oh jongens, pas op. Een kraan. Gaan we even op kraanvisite, jongens. Kom. Martijn, klap jij even lekker in je handen. Hoe is het jongens? Wil je lekker geslapen? Oh, we willen niet meer. Zo. Goedemorgen. Ah. Ik voel het wel een beetje aan mijn hoofd. Een beetje zwaar hoofd. Zo de tyfus inderdaad. Wel geteld nog 3 minuten om te ontbijten. Ja, wat had ik gisteravond ook weer gedaan, ja. Deze schreeuwt er echt vanaf het moment. Pick me. Nou, ik pak hem. Sorry. Ja, maar je hebt geen geld, nou. Dat is waar. Ik moet iets nog bekennen. Oh god, nou, kom maar. Ik heb gisteren heel brutaal een bakje Pringles geopend. Oh, Noah. Ik vind wel dat die klusje moet doen hoor. Ja, vind ik ook. Ja, ik heb nog een vuilniszak die naar het huis moet. Oké. Okay. Voor de Pringles. Vind je dat een goede deal? Deal. Goeie deal. Echt jongen, die gozer. Die is niet normaal. Hij komt er ook gewoon zo makkelijk vanaf. Hij komt er wel heel makkelijk mee vanaf. Ja. Kijk! Je hebt er ook een aan. Wat een humor in de ochtend bij Ponkers. Zou Supergaande ook zo vrolijk wakker worden? En ik ben wakker. Nou, ik ga een biertje drinken en dan ga ik eventjes bedenken hoe ik deze jongens kan irriteren op dit moment. Bro, ik zweer hè. Ja. Hoegenaam, perfecte schoonzoon. En trek een broek aan man, je gaat toch niet naken op dat mens de bank liggen man. Oh, je hoofd lijkt op een zieke egel. En Nessin, blijf zeg maar, want je hebt ook haartjes die nog uitvallen toch?
Heb je de problemen of blijft dat wel eens in je pet, zeg maar, hangen ergens? Wil je lekker slapen? Nee. Ja, lekker slapen? Ik heb op zich wel een paar uurtjes gewoon geslapen. Jij zag er wel gewoon vredig uit. Ja. Dus. We moeten ontbijt fixen. Want over 2 uur moeten we met de jongens meeten. Dan zijn we eindelijk klaar met het kutprogramma. Ze gaan even filmen dat we zo, man, hou op, man. Ik heb helemaal geen tijd hiervoor. Oké, we zijn aangekomen bij Waag. 24 uur overleven, ja. Zonder geld. Ja. We zijn nu net wakker en we hebben super honger. Zou je ons kunnen steunen? Ja, zeker. Dankjewel. Dat kan gewoon per direct. Dat ging wel makkelijk. Oké. Dat is wel lof, dat man. Dat is dan lekker geregeld, maar waar kunnen we plaatsen? Dat ging inderdaad wel heel makkelijk. En het ziet er ook nog eens lekker uit. Eet smakelijk, gasten. Top. Ik heb oprecht van genoten. Top, dankjewel. Hey jongens, werk ze nog, hè? Hoi. Weet je waar we heen moeten? Ja. Wat loopt dan? Oké, wacht. Niet precies. Hey, wat Noah niet weet, is dat hij nu dus die kant op is gelopen. Weet je waar we straks heen moeten? En zo meteen weer terugkomt. Maar we moeten uiteindelijk toch weer die kant op. Hij heeft hier toch een beetje zijn straf te pakken. De 24 uur zitten er bijna op. Dus gaan de boys nog snel op pad om misschien wel het winnende verschil te maken. Wat is nou lekkerder om de dag te beginnen met een heerlijk rondvaart over de grachten van Leiden? Ja, nou, maar eigenlijk niks. Geen geld. Ik heb een klein vraagje. Wij zijn van het YouTube-kanaal Ponkers. YouTube-kanaal Ponkers. En wij zijn voor... Wat is YouTube-kanaal? Internet. Dat is internet. Wij zijn voor 24 uur aan het overleven zonder geld in Leiden. We zijn gisteren begonnen. Alleen het enige is, we hebben geen geld. En dan willen we heel graag een stukje meevaren met jullie. Dus ja? Oh, tof. Helemaal top. Het is toch ongekend. Kijk jongens. Ik wou dat ik je fooi kon geven, want ik heb het echt reuze naar mijn zin gehad, maar helaas, ik heb geen geld. Maar ik kan heel goed in natuur betalen. Kijk. Nou, we zijn er! Hey, dankjewel hè. Graag gedaan, tot ziens. Dus wij gaan lekker lopen en QC denkt, ik neem de auto. Later man, ik heb even een momentje rust nodig. Godverdamme zeg, dan word ik moe van deze gozers. Wat denk je? Gewoon snel nog een ijsje proberen voordat... Dat proberen gewoon een bolletje? Of we de dag mooi willen afsluiten voor vandaag met een lekker ijsje of gewoon iets lekker zoets. Is dat mogelijk? Sorry, maar daar kan ik je niet mee helpen. Oké, okay, dan zijn we heel eigenaar is niet aanwezig en ik mag niet zomaar dat soort dingen doen. Okay, maar een bolletje ijs gaat hij niet merken toch? Het is goede promo voor zijn winkel. Ik schat, er hangt daar een camera. Ja, hier ook. Ik word de hele dag in de gaten gehouden, dus ik ga het echt niet doen. Is dit gratis? Dat is gratis. Toch nog iets. Yes jongens, ik zit nu in de auto. Keizer en Nessim zijn ook ergens daar. Die zijn lopen te gaan, wonen nog wat dingen checken en zo. En ik ben ze even helemaal zat. Zullen we met Keizer overnachten? Dus kijk, Nessim kan je nog wel best wel overnachten, weet je. Ik bedoel, we verschillen wel veel van elkaar. Nessim wil altijd alles stil hebben en ik ben wel luidruchtig, maar... Keizer heeft echt ruïne op ons gezet, man. Dat is echt niet normaal, man. QC, bedek je buik. Is onsmakelijk. Boys, ik mag jullie echt, man. Ik hou van jullie. Daarom zit ik hier om een beetje gezelschap te bieden, zeg maar. Zo, QC, man. Is dat je dank, man, broer? Kom uit zijn navel. Ik zal ons niet laten slapen, weet je toch? Ondertussen zoeken Nessim en Keizer een plek om de laatste minuten van deze zware 24 uur nog even te chillen. Zullen we anders gewoon even naar binnen gaan? Want we hebben nog even tijd om te rusten. Gaan we even naar binnen, pakken we gewoon even onze rust in een kamertje, als het mag tenminste. Volgens mij is dit het, man. Hi, Nessim. We zijn bezig met het programma. Ja. Zouden wij, terwijl we op hun wachten, eventjes een kamer kunnen krijgen? Kijk, ja, als we hebben nog van een mooi kamertje vrij boven. Nice. En daar kunnen we nu gewoon even... Nice. Relaxen. Dankjewel. Super chill. Oh, dit. Ik wil erin, man. Ja, top, jongens, dit is je kamer. Dankjewel, man. Ik heb ervan. Goed kastje erbij, alles, man. Topper, thanks. Hey, Ono, thanks, hè. Graag gedaan. Nou, boys,
toch nog op het allerlaatste moment een hotelkamer kunnen fixen. Een mooie afsluiter van de 24 uur. Nou, we zijn weer bij het beginpunt, jongens. Ja. Hé, hey, kijk eens wie daar lopen. Ja, hey, ze zijn volgens mij iemand kwijt. Zijn ze iemand kwijt? Waar is Q? Nee. Hé, hey, zijn jullie QC kwijtgeraakt? Boys, waar is QC? Hebben jullie QC verkocht voor eten? Hoe was het, jongens? Hey, hoe hebben jullie het geslikt? Okay. Goed gehad, joh. Goed gegaan? Ik moet wel zeggen, ik ben er wel echt klaar mee, hoor. Zo. Hé, maar serieus, waar is Q? Bro, hij was te lui om te lopen. Ja, hij is gewoon in de auto gebleven ergens. Maar weet je, en, ik ben nog niet. Ze zoeken de weg naar hier, nu, volgens mij. Wat is dit voor verhaal, jongens? Ik ben echt zo klaar met papa. Ik zie het ook aan je komen, man. Ik ben het helemaal zat. Ik ben er klaar mee. Ik denk dat 24 uur zonder geld niet zo moeilijk was. Gewoon 24 uur met Keizer. Dat is gewoon. Hij ook al. Ze zijn super blij. Ze zijn blij. Ze hebben goed voor elkaar. Giel, je wilt niet weten hoe ik heb gelachen om jouw kop op het moment dat we ons hotel lieten zien. Ja, ik kon het niet geloven. Die kop van jou was priceless. Bro, weet je, wij zijn gewoon naar hotels gegaan en we hebben gewoon de smoes gebouwd. Ja, wij zijn van RTL 4, weer een nieuw programma. We strijden tegen Gordon en Huberto Tan. Ja, maar wij zijn team. Wij zijn team Ali B, dit, dat. En we hebben nog bijna de vader gesproken van de Van der Valk, zeg maar. Echt de vader van Van der Valk. Ja, gewoon. Dat is jouw hotel van de Valk. Dit is een kakatoe. Ben je alle kakatoe of niet? Jij moet leren accepteren. Welk team heeft er volgens jou gewonnen? Is dat team Supergade en Keizer of team Poekers? Laat het zeker even weten hier boven in de poll. En wil je meer zien van Keizer en Supergade? Check dan even de videobeschrijving voor hun kanalen. Ja, en vergeet niet de vorige 24 uur te kijken. Die we samen met Cinemates. Dat kun je hieronder doen. En vergeet niet te abonneren, want volgende week gaan we weer een nieuwe 24 uur aflevering doen. Ja!